Als je het na mijn werk zit ik even aan de bar nog een biertje te drinken. En ik zou even naar de wc-tuin en ik kom weer waarom. En er staan twee man helemaal gekleed in sportkleding en bivakmutsen op. En die staan met twee pistolen te bedreigen dat ze de centen maar niet meer horen. Mijn allereerste gedachte was dat er twee grappenmakers binnen waren. Die dachten van we halen even een geintje uit. Maar toen ik om je heen zei dat iedereen hoe stuur je, toen ging ik wel in de gaten dit minus echt. Nou, wij moesten dus mobieltjes inleveren en ja, ze hadden de kassa dus leeg geroofd. En toen ze vet woonden, toen hadden ze nu zijn, we moesten maar snel achter de bar staan gaan en toen werd het pand verletten. Ja, we waren met z'n vier nog in het pand en diegene, ja, die ken ik al heel goed met elkaar, dus we praten er nog wel over. De schrik zit er goed in. Misschien dat die letter nog wat erger wordt, maar dat maakt maar al watje. Ze waren dus onherkenbaar. Ik schat zelf in dat ze een hier of 17, 18 waren, qua grutte en hoe ze dienen. Maar ja, verder waren ze echt onherkenbaar. Ik ken echt net zitten wie het was. Ik denk maar met elkaar een 20 minuten. En, ja, dat ze binnen was en dat ze toen weer voor de Jood gaan we terug. Hij had in principe een feestdag, visrekkerijdag hebben we gehad. Dus de tonsjes weer klaarzetten en voor mij hebben we draaien visrekken. En dan hopen we dat we een soort klant krijgen. Ja,